Welkom bij deze tweede aflevering van In de buurt van het Heidebos. Heel leuk, bij het Heidebos loopt een etappe van het Pieterpad langs. Die gaan we vandaag doen, uiteraard met Tanja. En we hebben vandaag een speciale guest star, Mr. Niels. Voordat we het Pieterpad opgaan, gaan we hier nog eventjes wat eten en wat drinken. Want we kunnen natuurlijk alle kracht en energie gebruiken. Wordt een lange tocht. Dit gaan we doen. Van Gennep naar Vierlingsbeek. Dat is dus 19 kilometer. We gaan eerst naar Vierlingsbeek rijden. En dan pakken we een taxi naar Gennep. En dan gaan we echt lopen. In de taxi. We worden naar het beginpunt van deze etappe van het Pieterpad gebracht. Gennep. Ja, nou, daar gaan we dus nu naartoe. Fantastisch hoor, dames en heren. De hele dag in de vrije natuur. Perfect. Zijn er nog wandelaars onder mijn kijkers? Nou, laat het eventjes weten in de comments onder deze video. En ja, ik zal het ook ontzettend tof vinden als je eventjes een duimpje omhoog doet. Over 45 minuten hebben we zelfgemaakte fly. Oh, dat is wel nice. En een badge. En een Pieterpad badge. Direct aan het Pieterpad gaan liggen. Oh, je hebt een kleintje, hè? Oh, een kleintje. Hij is die. We zijn inmiddels neergestreken in het mooie plaatsje Afferden. Met 2 F'en, is het Niels mee te vertellen. En dan gaan we zo de laatste 6-7 kilometer doen. En een pontje. En het pontje. Oh ja, we gaan de Maas over. Zo jongens, nou is het de beurt aan ons. We gaan overvaren. Dankjewel. Grote smurf, is het nog ver? Nog heel eventjes. Ik weet het is heel veel. 19,5 kilometer. En daar is het uiteinde. Nou, het leed is geleden. Nee hoor, het was hartstikke leuk. Mijn voetjes hebben in ieder geval weer rust. En we hebben het meest verdiende biertje van de hele rit. Jongens, 20,8 kilometer. Bonusmeters. Ja, nou inderdaad. Dus nogmaals, vergeet niet te abonneren. Ik heb voor degenen die met de mobiele telefoon kijken, heb ik een linkje in de beschrijving gezet. Wij zien elkaar volgende week weer. Tot ziens en tot de volgende video. Deze video werd mede mogelijk gemaakt door Center Parcs Informatie. De Center Parcs fansite van nu.